Het Van Gogh Village Museum in Nuenen is genomineerd als beste gebouw 2024. Ik ga in gesprek met de architect Rob Meurders en met Simone van der Heijden, de directeur van dit museum. Rob, door wie is deze prijs georganiseerd? Deze prijs die is georganiseerd door de Bond van Nederlandse Architecten. Dus het is eigenlijk een architectenvakprijs, zou je kunnen zeggen. Ja, ja. En wat zijn de criteria om te winnen? Of om aan deze nominatie mee te mogen doen? Nou, je moet een heel goed gebouw ontwerpen. Dus anders kom je niet bovendrijven. En ze kijken heel breed. Dit gebouw is genomineerd in de categorie identiteit en icoonwaarde. En ze kijken dan wat het gebouw betekent voor de omgeving, maar ook voor de regio breder en zelfs landelijk. Ja, dus wat bedoel je met icoonwaarde? Dat het een gebouw is dat iets toevoegt. Dus niet alleen mooi zijn. Ze kijken ook naar duurzaamheidsaspecten, sociale aspecten en wat het betekent voor wat het maatschappelijk betekent. Nee. En waarom is dit museum dan genomineerd? Ja, maar dat mag je zelf zeggen, als architect. Ja, dat moet je aan de jury vragen. Kijk, ik denk dat er een heleboel liefde in zit. En het is mooi dat de jury dat gezien heeft. Want als je beter kijkt, is er over alles nagedacht. En niet alleen door ons, maar vooral ook door de mensen voor wie dit gebouw is. De vrijwilligers, met name Simone heeft een hele belangrijke rol gespeeld. De hele stichting die erachter zit. En niet alleen maar om te laten zien wat hier binnen het gebouw gebeurt, maar ook om te laten zien wat het voor de regio betekent. En hoe mooi dat gebied is waar vroeger natuurlijk Vincent van Gogh ook gewoond heeft. Hey, en wie zit er in de jury? Dat zijn een paar vakgenoten, dus een paar architecten die landelijk opereren en ook bekend staan als goede architecten. Ik weet dat er een Marcia Luiten zit erin. En volgens mij zit er ook iemand van het ministerie in. Dus er zitten een aantal bekendheden in die ook hun spoor hebben verdiend op verschillende vakgebieden, zeg maar. Nee. Is er ook rekening gehouden met de omgeving, de bebouwing? Wat vind je zelf? Nou, dat weet ik niet wat ik zelf vind. Hier staan huizen met die groene luiken, de typische Nuenen woningen, mooie woningen. Maar vroeger stond hier een boerderij. Ja. Maar dat vertel. Dat wist niemand, hè? Nee, wij hebben een beetje research gedaan. Oude foto's opgespoord en ook uit een paar foto's gereconstrueerd wat hier ooit gestaan heeft. Mm-hmm. En nu is het niet belangrijk om dat precies terug te bouwen. Sterker nog, dat kan niet eens. Hè? En dat is ook een beetje Efteling spelen. Maar we hebben er wel inspiratie uit gehaald. Als het gaat over de gebouwvorm, als het gaat over kleuren. Ook kleuren die voor Vincent van Gogh heel belangrijk waren, aardse tinten. Ja. Uh-huh. En dan is het natuurlijk leuk om daar een draai aan te geven die niet alleen maar het verleden laat zien. Maar ook laat zien wat het verleden kan betekenen voor de toekomst. En dat je daar dus ook hele nieuwe vormgeving mee kan maken. Ja, dus ja, okay. Wij hebben hier niks gekopieerd. Nee, maar omdat het oude gedeelte, het oude gedeelte van het museum, totaal anders is als dit nieuwe ontwerp. Ja, en dat is ook met opzet. Hè? Ja. Ik heb altijd gedacht, hoe mooi zou het zijn als we het karakter van Vincent van Gogh een beetje terug zouden kunnen laten komen. En als je de brieven van Van Gogh leest, en Simone weet er nog meer van dan ik, dan had hij altijd een beetje, dat was een beetje een dubbele houding ten opzichte van autoriteit. En ja, dit hiernaast was het gemeentehuis. Ja. Hè? Ja. Ja. Een stuk bij moeten ontwerpen voor Vincent van Gogh. Dan moet het meer lijken op een atelier of op een schuur of op de watermolen waar hij ook vaak was. Is de concurrentie groot? Voor de prijs. Voor de prijs natuurlijk, ja. Oh ja, nee, kijk. Eigenlijk is het gebouw al de prijs voor ons. Dat het zo goed gelukt is en dat het er staat, dat de mensen tevreden zijn. En het feit dat het al genomineerd is, is al een prijs. Ja, precies. En kijk, ik heb ook vaker in juries gezeten. Je kunt nooit echt alleen maar één beste kiezen. Het ligt eraan van hoe gaan we kijken dit jaar. Mm-hmm. En met een beetje geluk komen we bovendrijven. Simone, wanneer wordt het bekend of jullie gewonnen hebben of dat museum het mooiste gebouw is? 23 mei is de feestelijke bekendmaking. Oh, spannend hè.
bij deze nu even een oproep, hè? Ja, natuurlijk. Stem allemaal op ons, hè? Kan toch niet zo zijn? Iedere Nuna moet stemmen op ons, want we zijn super trots op dit mooie nieuwe museum. Mag men buiten Nuna ook stemmen? Iedereen. Maar de Nunenaren kijken het meeste, dus die moeten we zeker hebben. Maar iedereen, graag stemmen. Ik denk dat we trots zijn. Heel Brabant is dit het enige gebouw wat meedenkt voor de prijs. Dus